FAWAKA kijkers. Ik kom net van de barber. Ik wil fris eten op Chinso. Omdat ik naar de opendag ga van Fernandes. Die ze vandaag organiseren op het terrein van CHOI'S LELYDORP. Ik ga voor die shopping spree. En ja, voor die testrit. Je moet eerst die testrit doen en daarna maak je kans op een shopping spree. Als het me lukt, ik want to iets aan. Oh, look, check. Ik heb even een detour genomen naar NB Shopping op de hoek van de Houttuinweg. Omdat ik mijn trui ben vergeten die ik zou aantrekken om naar die opendag te gaan. Maar we sneeze Nike Polo. En dit ga ik aantrekken om naar die opendag te gaan. Waarom Nike? Omdat ik ook Nike shoes heb. En elke keer dat ik iets vergeet, zie ik dat het me geld kost. Maar ja, is the price you have to pay wanneer je oud wordt. Hè. En het spijt me echt dat ik die trui ben vergeten, want die trui had mijn brand erop. Hetzelfde als deze, de hobbyist. En ik wilde de hobbyist echt representeren. Maar vandaag representeer ik Nike. Zonder dat ik wil. Check it, we gaan nu naar daar. Ik heb net gevraagd wat je allemaal moet doen om in aanmerking te komen voor die shopping spree. En er werd mij verteld dat je moet gaan registreren. En als je al hebt geregistreerd en die testrit hebt genomen, dan gaan ze je gegevens in een box zetten. En om 2 uur gaan ze je zeggen als je hebt gewonnen. Dat is net een soort loterij. Hey, mijn homie vergeet meer rijbewijs. Waar is mijn rijbewijs? Oké, dit wordt spannend. Mijn god. Bro, who's this? Dus ik ga nu registreren. En dan hopelijk bij winnaars aan hier. Dit is de auto waarvan ik een testrit ga nemen. En hopelijk una krabe. Safato. Let's go. Okay. So first things first, where do we start? Rempedaal. Rempedaal. Ja. Nice. Hoe ver mogen we gaan? Oh, hier wat aan. Oh, wat afzie. Ja, dit is snel gaan. Ik heb net die testrit genomen in die ISUZU MUX en boy, die auto rijdt lekker. En ik heb die heer gevraagd wat zo'n auto kost of wat de prijzen zijn van die MUX. En voor de mensen die geïnteresseerd zijn, die mensen als mezelf, zou ik je zeggen dat je alvast een rustige 80k US dollar aan de kant kan zetten voor zo'n auto. Natuurlijk zijn er een heleboel manieren om zo'n auto te kopen. Je hoeft het niet cash te kopen. Ja, nee man, dat je deze dingen al weet. Die trekking begint nu. Ik ga nu naar daar. Ik ga nu even mijn gimbal halen voor die b-rolls van die auto. Look, my line, I get ready. Feeling too trippy, get it cracking like a levy. I'ma show 'em all how to party if they let me. Cue the countdown and release the confetti. The party don't start till I get there. I said it's all in the rest and it ain't fair. I've been waiting on this moment my whole life. Yeah, give me my crown if it's just right. You make it look good. Watch yourself, huh? Yeah, you make it look good. Don't let it watch yourself, huh? 'Cause you make it look good. Watch this. Kijkers, we zijn gekomen aan het eind van deze video. Sadly ben ik niet in de prijzen gevallen voor die shopping spree. Maar hoe nice van Safato, we hebben genoten van die ISUZU MUX. En ja, hopelijk wordt dat mijn toekomstige auto. Bedankt voor het kijken
En ik zie jullie in de volgende video. Peace. Pull up with the top down, ain't anything. I'm way too hot now. I radiate, don't need a rear view, they behind me. Cause my future's so bright in my blind. Hold up, why I gotta shine so bright? Don't need a reason. Escorting my haters out, they wish you sleeping. Can't be nobody else, I'ma be myself. So they gon' have to watch me.